belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland, Carlsen Manuel, ontkent de beschuldigingen dat hij zijn broer en diens vrouw zou hebben benoemd tot adviseur van de minister. Carlsen Manuel zegt vandaag tegen de Extra dat er niks van waar is en dat hij vindt dat hij constant wordt aangevallen, maar dat hij doorgaat met het hervormen van het Curaçaohuis in Nederland. Binnen de coalitie is discussie ontstaan over de nieuwe directeur van de Refineria di Curaçao. Er is al een nieuwe kandidaat binnen de PNP, maar binnen de coalitie is niet iedereen daar even enthousiast over. Zoals bekend heeft de directie en de Raad van Commissarissen van de Refineria di Curaçao deze week haar ontslag aangeboden. Het is belangrijk dat er snel een goede kandidaat komt, maar daarover moet binnen de coalitie de komende tijd wel uitgebreid gesproken worden. Zo meldt de Extra vandaag. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço of patrão cita. Se você quer cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente horta clapa servibo na momento como ta comini abo. Bij de stichting Wit-Gele Kruis is men niet tevreden over de handelswijze van het Openbaar Ministerie in de zaak Zonnebloem. In de zaak Zonnebloem stond een subsidiefraude centraal en werden 4 medewerkers van de stichting verdacht. Uiteindelijk zei het Openbaar Ministerie dat er niet voldoende bewijs is tegen de medewerkers en werden ze vrijgesproken. Maar volgens de stichting heeft de hele zaak grote schade opgeleverd aan het imago van de stichting. Men gaat nu kijken hoe kan worden gezorgd dat het beeld van het Wit-Gele Kruis weer verbeterd wordt. De Sociaal-Economische Raad, de SER, is bezorgd over de huidige situatie op Curaçao. Dat blijkt uit het jaarverslag dat onlangs is overhandigd aan minister-president Gilmar Pik-Pisas. Volgens de SER zijn de economische tegenstellingen op Curaçao in de afgelopen periode toegenomen en is er meer onzekerheid bij burgers en bedrijven over de financiële situatie. Dit is een direct gevolg van de coronacrisis en de gevolgen die die crisis heeft gehad voor de gemeenschap op Curaçao. De MFK is bezig met een wetsvoorstel over getint glas in de auto. Via het wetsvoorstel moet het mogelijk zijn dat mensen meer getint glas gebruiken. Volgens Virginio Brownbill van de partij is dat noodzakelijk omdat getint glas goed beschermt tegen de felle zon. De partij wil dat mensen vaker getint glas kunnen gebruiken en wil daarvoor de wet aanpassen. De 4 minister-presidenten van het Koninkrijk der Nederlanden hebben onlangs via videocall overleg gevoerd. Het gaat om Gilmar Pik-Pisas van Curaçao, Mark Rutte in Nederland, Evelien Wever-Kroes in Aruba en Silveria Jacobs in Sint Maarten. De premiers hebben elk kwartaal een overleg en praten dan over belangrijke punten binnen het Koninkrijk, maar ook over de Caribische regio.
Passagiers die van Bonaire naar Saba willen gaan, staan vanaf morgen op de lijst van landen met een heel hoog risico. Eerder deze week heeft Sint-Eustatius Bonaire ook al op die lijst gezet. Beide eilanden maken zich grote zorgen over de ontwikkeling van het coronavirus op Bonaire, omdat er in de afgelopen periode sprake is van een grote toename van het aantal besmettingen. Daarom hebben beide eilanden Bonaire op de lijst van heel hoog risico gezet. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.